Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op de parkeerplaats van een minimarket aan de Broozeveldweg is gisteravond een man doodgeschoten. Daarbij hebben de nog onbekende daders tientallen kogels afgevuurd op de wagen waarin de man zat. Een vrouw die toevallig op dat moment in de buurt was om boodschappen te doen, werd met een schamschot in haar gezicht geraakt. Alles wijst erop dat de moord een afrekening is in een al langlopende bendeoorlog op het eiland. Vorige week werd nog een 19-jarige jongen doodgeschoten toen hij in een auto zat bij een snack in Brievengat. Kort na de moord heeft de politie 4 jongeren aangehouden. Ze hadden de plaats delict illegaal betreden. Dat is de plaats waar de man die gisteravond werd vermoord lag in zijn auto en die door de politie was afgezet met afzetlint. De jongeren hadden het afzetlint gebroken en waren naar de auto toegelopen. Daarna reden ze weg en de politie moest in de lucht schieten om de jongeren tot stilstand te brengen. Uiteindelijk hebben ze 3 jongens en 1 meisje gearresteerd. Op Curaçao zijn vanochtend 14 nieuwe besmettingen met corona geregistreerd. In 9 gevallen kon het worden gelinkt met eerdere besmettingen. In 5 gevallen is er nog geen link gevonden. Er ligt 1 persoon op dit moment in het ziekenhuis. 6 mensen zijn opgeknapt en dat betekent dat er op dit moment 179 actieve coronagevallen zijn op Curaçao. Afgelopen weekend werd duidelijk dat sommige van die gevallen leerlingen betreft op Curaçao. Het gaat onder meer om leerlingen van de Coromoto College, de Reumenschool, het Sint-Albertus College en het Marnix College. Elke school heeft hiervoor maatregelen genomen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Op Curaçao is afgelopen weekend commotie ontstaan over een video waarbij is te zien dat een lid van het vrijwilligerskorps Curaçao op het gezicht van een man gaat staan. Op dat moment lag de man geboeid op straat in de buurt van Fuik. Het gaat om Kurt Lee Kook. Hij is inmiddels vrijgelaten en heeft aangegeven juridische stappen te gaan ondernemen tegen de VKC. De organisatie zelf heeft gisteren al laten weten haar excuses aan te bieden en ook heeft het disciplinaire maatregelen genomen tegen de betrokken VKC'ers. Maals Mercera, voormalig directeur bij Tjata, heeft afgelopen zondag aangekondigd dat hij mee gaat doen aan de komende verkiezingen. Hij is leider van de nieuwe politieke partij Vision. Mercera kondigde afgelopen vrijdag zijn afscheid aan als directeur van Tjata. Daarbij zei hij toen al dat hij zich op iets anders gaat richten, maar ook in het belang van Curaçao wil gaan werken. Er is afgelopen zaterdag bijna 200.000 kilo vuil opgehaald door vrijwilligers tijdens de World Clean-up Day. Die vond ook op Curaçao plaats en het vuil werd op 80 locaties verzameld. De organisatie van de schoonmaakactie is tevreden en geeft aan dat er minder vrijwilligers waren dan voorgaande jaren, maar dat heeft te maken met de coronamaatregelen.
Bonaire zit vanaf vandaag in een zogenaamde zachte lockdown. Daarmee wil de overheid de verdere verspreiding van het coronavirus voorkomen. Zaterdag werden 16 nieuwe besmettingen geregistreerd en daarmee zat het eiland opeens op 27 actieve besmettingen. Gezaghebber Edison Reina heeft de maatregelen dit weekend bekendgemaakt. De zachte lockdown houdt onder meer in dat de bewoners wordt gevraagd zoveel mogelijk thuis te blijven en waar mogelijk vanuit thuis te werken. Verder zijn alle niet-essentiële winkels gesloten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.